Parkstad doet haar naam eer aan. Steden en groene gebieden wisselen elkaar af. En er wonen ook nog eens ruim 250.000 mensen. Parkstad verdiende haar sporen met de steenkolenmijnen, krabbelde overeind naar de sluitingen en transformeerde in de jaren 70 en 80 van de vorige eeuw naar een regio met veel werkgevers, zoals APG en CBS, op het gebied van financiële en administratieve dienstverlening. Parkstad is in business, omdat het niet alleen economisch aantrekkelijk is voor het midden- en kleinbedrijf, maar ook het hart wordt van een nieuwe Smart Services Campus met internationale uitstraling om slimme diensten te ontwikkelen. Smart Services Hub is een samenwerkingsverband tussen 18 partijen in de regio. APG, Belastingdienst, CBS, maar ook Universiteit Maastricht, Hogeschool Zuid, OU en de grote overheden, waaronder Parkstad Limburg, gemeente Heerlen en de provincie. Wij werken samen om gezamenlijke kennisinstituten te bouwen, een campus te bouwen en uiteindelijk een nieuwe economie te creëren in Heerlen op het gebied van diensten. Op een gegeven moment merkte ik dat er in Heerlen toch iets meer aan de gang was in de culturele sector. Ik zag van alles gebeuren en dat ontbrak voor mij een beetje in Maastricht. Dus vandaar dat ik naar Heerlen ben gekomen. Het is een waanzinnig dynamische regio. Ook omdat er natuurlijk een heel hoop vraagstukken liggen en wat problematieken liggen, zie je gewoon dat overheden daar extreem goed mee bezig zijn. En zien dat er problemen aan het ontwikkelen zijn. Het is misschien niet altijd vandaag, maar misschien over 5 jaar. Maar dan moet je nu op gaan participeren om te kijken dat het toch over 5 jaar een stuk beter uitziet. Er was bijna geen gebruikte kunrale steen meer te krijgen en daar hebben we het idee opgevat om een groeve te beginnen. De Romeinen gebruikten het al, hebben het ook gebruikt in de termen in Heerlen. Wij zijn nu bezig met TNO om de isolatiewaarde te bepalen. Bij bepaalde diktes dat we het eigenlijk zo dun mogelijk kunnen toepassen en dat we een maximale isolatiewaarde kunnen krijgen. Parkstad is vooruitstrevend op het gebied van zorg, van onderwijs. De Zorgacademie is eigenlijk een samenwerkingsverband van een aantal partijen, zorgpartijen, maar ook de hogeschool, het Arcus College. We hebben een aantal gezamenlijke uitdagingen. Dan laten we zorgen dat we samen gaan opleiden, samen gaan innoveren. Nou, dat gebeurt hier. En dan zitten we hier in een regio waar we ongelooflijk veel kunnen. Dat hebben mensen misschien niet zo in de gaten, maar we hebben in Maastricht een topuniversiteit als het gaat over zorgonderzoek. We hebben een van de beste hogescholen van Nederland als het gaat om de zorgopleiding in ieder geval. Er zitten hier veel bedrijven in de regio die kennis en technologie hebben die relevant is voor de zorg. Als je dat bij elkaar brengt, hebben we hier fantastische mogelijkheden om echte oplossingen te verzinnen voor die problematiek die zo actueel is. We zijn nu hier in de Zorgacademie waar jeugd wordt opgeleid tot verpleegkundigen, tot werken in de zorg. De mensen die we nu afleveren in de zorg, hun beroep over 10 jaar zodanig verandert door alle technologieën en nieuwe wetregelgeving, robotica en domotica, dat die baan helemaal verandert. En als we weten dat over 10 jaar 2/3 van de mensen ouder dan 65 is, enkel al in deze regio, dan zie je dat de vraag naar zorg absoluut blijft stijgen. Parkstad is vooruitstrevend op het gebied van nieuwe energie en duurzaamheid. Niet alleen zonnepanelen, maar ook mijnwater is een belangrijke bron voor duurzame energie. We hebben eigenlijk 1 groot mijnwaterreservoir. Al die mijngangen zijn volgelopen met water. We hebben 5 bronnen geboord, 2 warme bronnen. Die gaan tot 800 meter diep. En dan kunnen we water uithalen van 28 graden. Daarnaast hebben we ook 2 koude bronnen geboord. En daar halen we water uit wat kouder is van 16 graden. Dat mijnwater heeft te bieden dat het mijnwater gebruikt kan worden als een duurzame bron voor het verwarmen en koelen van gebouwen. De wijk van morgen zoals we hem zien
is een fraai voorbeeld van die eerste gedachtes. Wij willen dat die energie hier gemeten wordt, dat de energie gaat stromen. Naast het geweldige initiatief van Zuidhogeschool, dat geleid heeft tot in ieder geval al de realisatie van 3 gebouwen achter ons, komt er nu een ander gebouw bij. Dat is een onderzoeksinstelling, een laboratoriumopstelling eigenlijk, waarin wij die nieuwe energiesystemen gaan testen. Wat wij nu willen is nieuwe initiatieven lanceren. In wijken worden huizen opgeknapt met duurzame materialen of gesloopt voor andere doeleinden. Er wordt gesloopt, ook hier. Hier stonden 60 eengezinswoningen en we zijn hier nog bezig. En er ontstaan dus open gebieden, ruimte. En voorlopig wordt daar nog niets teruggebouwd. Dus het zou zo ontzettend mooi zijn als mensen zelf die ruimte terugclaimen. Parkstad moet aantrekkelijk worden met een bruisend centrum en eigentijds station. Wat het Maankwartier gaat doen, dat is het verbinden van 2 stadshelften met elkaar. Het is een groot plan, maar we hebben dat ook nodig. Kijk, een stad ontwikkelt en die is nooit af. Een van de bijzondere dingen vind ik van Maankwartier is het nieuwe busstation. Iedereen die naar Heerlen komt, die met de bus komt, die beleeft iets wat je eigenlijk bijna nergens ziet. Goede verbindingen met de rest van de wereld zijn daarom van groot belang. Over de weg, via het spoor en met een aansluiting op het Europees hogesnelheidsnet. De eerste belangrijke stap die we erin hebben gezet is elektrificatie van Heerlen naar Aken. En dat biedt ons de mogelijkheid om in 2016 een regionale trein te laten rijden van Aken naar Heerlen, naar uiteindelijk Maastricht. Parkstad is de regio met de toekomst. De toekomst die over die grens van Parkstad te vinden is in die regio. Maar dat betekent wel dat wij de parels die we in Parkstad hebben aan elkaar moeten rijgen. Dat betekent investeren in infrastructuur, bijvoorbeeld de buitenring. Het heeft alles te maken met bereikbaarheid, met een betere doorstroming van het verkeer, met verkeersveiligheid en vooral ook het verbeteren van de leefomgeving van de mensen die in al die kernen wonen. De ontwikkeling van de universiteit in Aken, de RWTH, waar ruim 40.000 studenten een tekort aan woonruimte hebben en ook dat biedt kansen voor Parkstad. Wij willen graag onze leegstand gebruiken om die studenten van Aken te huisvesten. Wir sind ja gewohnt, mit einer Grenze umzugehen. Die war früher trennend und heute ist die Grenze für uns eigentlich eine besonders positive Bereicherung. Es kommen Menschen hier in diese Region zum Arbeiten aus den Niederlanden, aus Belgien. Wir fahren zum Wohnboulevard nach Heerlen, wir sind im Geierpark unterwegs, wir schauen uns die Theater bei euch an. Wir leben grenzenlos, positiv zusammen und das ist das, was uns eigentlich stark machen sollte. Parkstad Limburg is toeristisch een groot voorbeeld van een transitie van industrie naar toeristische ontwikkeling die economisch heel sterk is geworden. Ik denk als Nature Wonderworld er gaat komen en alle plannen die er nog liggen tot ontwikkeling komen, dan wordt het een enorme hit en gaat het heel veel betekenen voor de brede regio en worden wij echt een gebied wat zijn weerga niet zal kennen op Europees niveau. Continuum is wat de meeste mensen zeggen het meest kindvriendelijke museum van Nederland. Maar wat we hier vooral doen is elke dag mensen interesseren voor wetenschap en techniek. Naast het Continuum komen 2 nieuwe instellingen. Een designmuseum en een Earth Theater. Parkstad beleef je. In het centrum van Heerlen, maar ook daarbuiten. Van tradities tot young urban culture. Van Cultura Nova, Pinkpop tot het WMC Kerkrade en de parade in Brunsum. Het bruist van de toeristische attracties, zoals Snow World, Mondo Verde en Gaia Zoo.
Aan vertier in Parkstad geen gebrek. Voor mij is Parkstad een nieuw gebied. Een gebied met relatief weinig langdurige tradities. Het is voor mij vaak juist het geluk. Want dat betekent dat we vooral erg avontuurlijk op zoek zijn naar onze eigen nieuwe tradities en onze nieuwe toekomst die we maken. Parkstad krimpt, maar gaat niet bij de pakken neerzitten. Frisse, nieuwe ideeën komen op tafel om de regio verder te helpen met de transformatie. IBA Parkstad brengt de regio nieuw elan met buitengewone ideeën en innovatieve projecten. IBA voor de Parkstad kan grote betekenis hebben. Ik denk dat het een aanjager nog kan zijn voor alles wat al aangezet is binnen het denken van Parkstad. Ik denk dat de IBA met 6 jaren verder vooruitkijken een grote versneller zou kunnen betekenen. Super, ja. Heerlen heeft leuke activiteiten, leuke zomeractiviteiten. Heerlen en vooral kerkraden en iedereen heel erg bezig is met hoe kunnen we het aantrekkelijker maken voor de jeugd. Het mooie van deze regio vind ik dat het eigenlijk zo'n beetje het leukste laboratorium van West-Europa is. Het is een plek, het is een regio, een gebied waar mensen zich kunnen ontwikkelen, waar nieuwe economieën kunnen ontstaan, waar je dingen mag gaan uitproberen. Parkstad maken we samen aantrekkelijk om te wonen, te werken en te verblijven. Voor nu en in de toekomst.